Nou ja, hier staat dus testmachine op deze auto. Je betekent natuurlijk, want die auto die zit onder de spinnenwebben en onder de stoffigheden en onder de vogelgrond. Hoe kan dat? Nou ja, we ben verleden hier, ik denk van het weekend van Jantje en Augustus uit Hellevoet Sluiswijk kwam met spul. En sindsdien hebben we net wat voortgeweest. En nu met de corona, ooit hier het eerste weekend van maart, hier naar richting Berlijn, in het dorpje Mildenberg bij Berlijn west. Maar ja, hier goed van die en van hier maar. Als we nou misschien 27 september, thuis gaan ze eruit van, dan riet er even het eruit van. Maar dat we op het sport gaan, dan hebben we deze vraag van mij en deze in diezelfde tijd hier. En daar zit dan de strierperders op en de stoommachine is hier helemaal. Dit is mooi, het is binnenlandig. En we gaan ook je spullen daar, je billen daar. Nou ja, iedereen heeft zijn eigen taak. Niemand dat doen een beetje zien, dat doen. Ja, ze kon weer naar de Roos verbroken, dan ben je bij de ploeg gekomen. Je kan je iedereen broeken. Ja. Ja. Serieus jongen, dit is een serieuze matter dit. Dus ik jou hoor. Ik heb een eigen zaak. En ik had de zaak met sponsoren en wie een trein jongens die werken bij mij. En toen ik op een gegeven moment met pensioen ging, toen zei ze, ik bij mij. En dat die dan meer voor de gezelligheid. Dus ik nooit krijgen maar wat ik koer. Dus ik heb me er wel over verbaasd en dat ben ik dus net zo goed. Maar ik had er wel over verbaasd bij die man hier al je kleermeidje kennen. En vooral die praatje maken. Hij rent nog voort, maar Ja. Ja. Maar je bent een beetje de man met de praatjes, Erik. Ik zie niks. Men heeft hier een motorfiets en sloperij hier in het dorp, de stoomfiets. Er zit een uur, er zit een leenbedrijf, versloten, een Rijnse versloten. En die heeft een testmachine en trekkers die gaan vroeger met een meenbalkje naar de boeren tot de meen. En dan mocht ik als dit jonkie wel eens mee geweest. En ik denk dat de tijd van kwam is. En dan keek hij één trekker, toen kocht ik naast een trekker en wij hoorden en ik ruil weer in. En op laatst hier met mijn maat en ik hier een stuk of 16 standje trekkers. En dan gaan we zaterdagmiddag, dan dik ik die motorzaag om 4 uur, dan sluit ik die en dan gaan we mijn ploegje met die trekkers daarin. Maar ja, dat weer petrol in diesel, dat kost me plaats afval op brandstof. Ik zei, dit kan ze aan het laten. Nou, daar hebben we een vereniging gemaakt. De dorpsvlegels. Inschrijven bij de Kamer van Koophandel, we betalen 15 euro lidmaatschap in de maand. We sleutelen hier alle wijzen aan van zo'n dat jij wil zien. En dat is altijd bewaard nog. Het is heel oud spul. En die machine is bijna ouder dan de Titanic. En die leidt op een bijen. Maar dit werkt nog. Dingen gaan wasken te horen, want wij hebben hier hele goede plaatwerkers en waskers. Dat ken ik weer net, maar ik heb nog wel wat ervaring met spul. Ja. Maar wat is het voor clubman? Gezellig. Dom praat. Ja? Dom praat. Ik kan me niet voorstellen. Nee? dat is juist het mooie, de sfeer, gezellig. Ja, mij en kwaden proberen om het spel, het oude spel in ere te houden. Ik ben daar in mijn keuze op gezien hier aan de gang. Ja, dat is heel wat anders. Dat gaat al. Al was hier toch. Dat is wat anders dit, maar ja, maar ik een hobby heb, hè? En hier gaat paszegels, sigaretten steken, pen. Ja, wie heeft nou toevallig dit? We zijn altijd mijn mannen daar niet jongens zien geweest. Dus sinds dan je 85. Dus we zijn al 35 jaar. Maar ja, we krijgen nu al die corrupties. Ik had 3 nek had niet als bij de schouderstukken en rij had niet. Ik weet niet, die had krijgen een prestaat opereerd. Nou een had een prestaat opereerd. Die had Parkinson. Dat we maar daar een oren naam hebben. We krijgen aan de stumpers. Maar misschien door deze uitzending dat er nog mensen binnen denken, hoe we maar die stumpers helpen, want we kunnen er nog wel 1 of 2 bij gaan. Het leert gewoon maar een groot riepenwezen op een vrachtauto. Ja, om het uitsterren en het vervoer te voorkomen. Ja.
Dit is ik een hobby van jou. Ja, En hoe kom je hierbij dan? ik moet vroeger draaglijnmachinist worden. Nou, En dan keep je erin. en dat is oorgang, want dat is miljarden, want ik weer te let toen we in de draaglijn vervangen door hydraulische kraan. Nou, dan had ik hier wel een zelf in gekocht. Nou, dan moet je gotten graven, want anders had je er niks aan. Ik zou zien dat er leven in zit. Dit is een bejaardenstuin voor draaglijnen. Wat vindt de buurt ervan? Ik ben meestal aan het graven hoe daar de buurten voort ben, want ik aan het werk ben. Ja. En die buurten verhoes je afschrik. Nou, dat is net zo lang, maar ik zit hier naar de oren te draaien. Toen er nog mensen binnen in Friesland die zeiden van, oh, wie maar even bekreeg op die draaglijn komen, dan komt het hier maar. Het is een bejaardenstuin voor draaglijn. Nou, en als je nog een hoekje groen hebt, wat wil je nog meer? Die zitten dan wat meer te werk aan de kant is, dan zitten er nog wel een jaar hoor in de woonwijn. Onder het genot van. Bakje thee. Ja, kopje thee, limonade. En dan komen de echte verhalen? Ja. Ja, dan komen er mooie verhalen. Oh, de tweede helder. Ja, nou, dan moeten we even naar de woonwijn. Ja, dan maar even achter me aan. Ja, zullen we doen. Nou, dit is dus keuken. En als we nog eens niet dat we sleutel hebben, ja, we zien, dan zitten we weer even dom praten en zweren en zwetten. Ben ik wel verhalen die bijvoorbeeld 20 keer verteld, maar als ze later nog laken worden, dan is dat niks. En het geheugen wordt ik steeds slechter, dus dan krijgen we weer een nieuw verhaal. Ja. Proost. Jo.